Wat gaan we zingen? Samen zingen. Oké, de tekst hebben we daarachter. Hoop ik. Ja. Hoor ik al gaat? Oh, dat is een fijn toer. Samen zingen. Is muziek net ons samenbrengt. Gelukkig de mens, dat wie is en zung. En laat ons samen drinken. Zingt ze zuiver of zingt ze vals? Jonkelmens op deze wals. Overkom ons nog. Doe kent je hem toch wel? Proberen samen. En laat ons samen. Zingen en iedereen gelijk. Het is muziek. Het is muziek waar ons samenbrengt. Gelukkig de mens, de blij is en zung. En laat ons samen drinken. Zing ze zuiver of zing ze vals. Zoek je op deze wals. Overkom ons nog. Het brengen samen zingen. Misschien moeten we nog geen bekende liedjes doen. Ja, dat is beter.